mensen po, jaren ko na yan. Hallo mijn baaier, ik heb nooit geslaapt. Hoe gaat het? Ze amper praten lelijk, man. Zeg wat, hè? Amper praatje lelijk, hallo Bekkies. Wacht, man. Die zeker zal zo gat voor van die kan, man. Ik heb het gezang van Justin. Wil iemand die kan fokken anime, man. Wacht, man. Huh? Hoe gaat het? Het gaat nou right hier. Isa, kijk hier. Kijk hier. Ons maakt zo met zijn blast die als hier komt, nee. Hij doet ons dat, kijk goed hier. Jared. Huh? Jared. Ik kom. Het zal die laatste wees. Wat maar met mijn boyfriend zijn kost. Een papierboren en Nee, jouw boyfriend, ons allemaal het aan papier worden. hij is jullie, hij is een prins. Die prins! Zeg wat, wat? Het is maar met Villa se bak, Die is man. geen prins, waar Wacht, is man, de die prins? hele man, Die, als een 6 kilo. Hij is een 6 kilo. Die is Een maar geen prins taxi. en de andere prins is Die is een taxi die dan